belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Demissionair staatssecretaris Raymond Knops van Koninkrijksrelaties heeft alsnog 38 miljoen Antilliaanse gulden aan coronasteun toegekend aan Sint Maarten. Hij schrijft dat in een brief aan de Tweede Kamer. Volgens Knops heeft de regering van Sint Maarten voldoende actie ondernomen om goed bestuur op de luchthaven daar te herstellen. Hij sprak eerder over wanbestuur op het vliegveld en dat was voor hem een reden om de steun niet over te maken. Nu heeft het Nederlandse kabinet weer genoeg vertrouwen in het eiland om het geld uit te keren, aldus Knops. Eerder had Silveria Jacobs, minister-president van Sint Maarten, aangegeven dat in eerste instantie het bestuur van de luchthaven geen voorwaarde was voor de steun en heeft Knops volgens haar na de deal de afspraken aangepast. De Nederlandse rapper Josilvio is gisteren door de politie van Curaçao meegenomen op het vliegveld. Op beelden op sociale media is te zien dat er dus sprake is van een woordenwisseling en daarna krijgt Josilvio een klap in het gezicht. Uiteindelijk wordt hij meegenomen. De politie kan het nog niet bevestigen, maar het management van de rapper heeft wel gezegd dat het om Josilvio gaat. Het is onduidelijk wat er precies gebeurd heeft. In de media wordt onder meer gesproken van het vervalsen van een PCR-test door de populaire Nederlandse rapper. Agua y corriente es esencial para nos vida diario. Y pues en Aqualectra ta honra de por sirvi y de contribuir al bienestar duradero de nuestra comunidad. Nos que llamamos danki pa cumplir carga sempre con nos. Y que otra manera para mostrar nuestra gratitud ofreciendo una compensación. Se a botar corção, nota importância, botar ela flow. A botar corção, botar me tem lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor Curaçao. De 16 supermarkten die deelnemen aan het project van de Carti Sociaal stoppen daarmee. Dat heeft advocaat Achim Henriques gisteren namens de supermarkten laten weten. De overheid is vorig jaar maart begonnen met het uitdelen van kaartjes aan mensen met weinig inkomsten. Met die speciale passen kunnen ze levensmiddelen kopen bij de supermarkt. Maar volgens de supermarkten is er sprake van slecht betaalgedrag door de overheid en een moeilijk te controleren betaalsysteem waardoor misbruik op grote schaal zou hebben plaatsgevonden. Het Nederlandse marineschip Zijne Majesteit Holland heeft in de nacht van 10 op 11 juni 2 grote drugstransporten onderschept. Op de Caribische Zee wist het stationsschip voor het Caribisch gebied in korte tijd 2 keer een zogenaamde go-fast tot stoppen te dwingen. Beide keren moesten er waarschuwingsschoten worden gelost en is er ook daadwerkelijk op de buitenboordmotoren van de boten geschoten. Er werden verschillende mensen aangehouden en meer dan 1400 kilogram coke in beslag genomen. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. De politie zou alle motoren en auto's in beslag moeten nemen van mensen die zich schuldig maken aan fieveren. Dat zei officier van justitie Nix gisteren tijdens de behandeling van een fieverzaak. Crossen op de openbare weg is een gevaar voor andere weggebruikers, aldus officier van justitie Nix. Hij benadrukte dat justitie de regels moet handhaven en de auto's en motoren in beslag moet nemen.
De nieuwe minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening Ornelio Kid Martina heeft laten weten dat het kabinet een commissie zal oprichten die de laatste benoemingen van het kabinet Ruggenaat gaan onderzoeken. Het gaat om benoemingen die in de afgelopen 3 maanden hebben plaatsgevonden. Volgens Martina zijn er allerlei verhalen in de media verschenen over onterechte benoemingen en dat wil de commissie onderzoeken. TUI vliegt vanaf 1 juli 14 keer per week naar de Antillen. Dat is nog niet eerder voorgekomen. Deze vrijdag wordt de frequentie al verhoogd naar 9 vluchten per week en per 1 juli wordt dit verder uitgebreid naar 14 vluchten per week. De extra capaciteit komt vooral ten goede aan Curaçao en Bonaire. Van de 14 vluchten zullen er 13 Curaçao aan doen. Het gaat om 5 rechtstreekse vluchten en 9 gecombineerde vluchten. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.